Moon. Inmiddels mandje. Namiddag gaan we achter de reg. Die gezellig gisteren. Dus, maar ja, het is alweer mandje. Ik ga snel zet je hem zoen, ga ik het gas mee natuurlijk. Maar ik zweek de camper zoek even de wan. Nou, dat hak ik niet in. Het hoesje zit erop. Dus die doden ik kan me schieten, wat ze willen. Maar ze zegt maar waar, de roe wat ik heel wat uit die been bij. Op zich net een drama, ja. Maar dan is het toch wel lekker dat die hoes eromheen zit. Dus ik ga het dak helemaal zat, schoonmaken. En nu ben ik aan het werk. Ik doe thuis een heel groot digitaal werk. We gaan webshop en dat soort dingen. Dus ik kan heel groot thuis werken. Dat maakt eigenlijk ook wel wat op een zaakje, dat net het doen. Ik ben van Sint-Wurgen trouwens. Dus ik zit wat in werkkleding en PBM's, dakmateriaal. Maar wij hadden er ook een winkel bij. En op het moment dat ik op een zaak ben, dan ja, is er eigenlijk altijd wel werk in de winkel en dat soort dingen. Dus dan kom ik gewoon domweg net om dat digitale werk daar, want dat vret best veel tijd en daar moet je de kap een beetje bij houden. En je bent inlogd in een bepaald systeem, dus op het moment dat ik dan naar de winkel moet, dan kom ik weer rond, ben ik weer uitlogd. Dus dat is eigenlijk niks werk. Dus dat digitale werk, dat doe ik hoofdzakelijk thuis. En zoals ik al zei, er zit best veel productwerk in. Ik kan ook nog wat in de bus lezen, dat moet even naar de klant toe. Dus daar ga ik eerst even heen. En daarna ga ik naar de hoes, dan meet ik het werk aan. Dus we stappen even in de Mercedes. En dan aan het werk. Het zijn alweer campertjes. Zo. Eerste bezoekje gewoon. Ik ga nog even in, dan maak ik even mijn broek in. En die wonen speciale broek, want zijn eigen broek die verbanen steeds bij dakdekken. Dan zijn knoffelkasters die begon te smelten. Dus nou goed, dat maak ik nou even in. Dat is nog een 20 minuten of zo. En daarna dan even een praatje vanzelf, dus dan ik ga even verder. Daarna weer op naar huis en dan gaan we verder met de webshop. Zo. Eigenlijk weer geregeld. Klant dan ook gelukkig natuurlijk, want dat moet eerst naar post en beoordeeld worden. Oorbroekje. Nou, in ieder geval, we zijn weer onderwijs naar huis. Ik denk 20 minuutjes, 24 minuutjes erin. En dan kan daar de werkzaamheden met verder gaan. Eerst het tweede bakje koffie er maar even in. En natuurlijk even binnen. Nou goed. En door. Ja, maar ik stuur dan even een mailtje. En dan in de plaats. Daar erg strekken. Even een blokje om. Net zo 3 kilometer of 4.
Dus even niet jaloerken. Nou, dit is mooi waar. Dus laters. Ze wel, dus daar heb je hem op een klaar, het waait er altijd. Nou, dat is ik zo. Waait het regent. Zo. Een lekkere Yellow voor het West, 140. Ja, dat is 20 vrienden. Ik heb even een glaasje melken, een stukje balen en dan kunnen we verder met de arbeid. Nou, we hebben de Burgerheide. Zoals wel, zal ik van de week al een keer zijn hier. Ik denk dat het een gratis 14, 15 is en nou, in de zin is het dan een beetje warmer. Dus de regering die zit aan de andere kant, maar ja, die wil natuurlijk net in beeld, dus helemaal goed. We krijgen ze nog een drankje, we gaan eerst in elkaar in, even een slagje op de camping en dan zullen we even zien. Zo, ondertussen ja, al de zon. Even wat water vullen. En natuurlijk die hele camper net vol beulen. Maar Burgerheide, prachtig plakje. Hier achter me, dat is zo'n hele mooie, ja wat is, zo'n houten hut. Prachtig plakje. Zal ik er jaren zijn, hebben we hier dus jaren stien, dus we slaan de camping eens even verkennen. Ondertussen rent het water even terug. De regering die zit er verderop en die zit een beetje te grieën natuurlijk, want die vindt het helemaal niks. Maar ik leer, zelf water halen, dat zeg ik net. Dus smetsensonderwijs, het beweegt al, ja toch. Er zijn er die oude model, dus die slaan even in. Er zit hier nog niet te wachten op water, dus die hing je op. De smits die komt er gewoon, die zal geen water halen. Nou moet je hem opletten. Maar ze denken even wat dan. Zet er daar water in, Hallie? Ja, voor die. Ik denk dat we aan ze maar binnen laten. Zeker? Net? Ja. Ik weet wel zeker. Oh, als je in jaren. Nou, wat is er weer vol beul, ik denk. En de top 2 campers, nee, hoe nemen ze ook? 2 gieters zou je dan filmen? Ja.
Het is een beetje zo'n boscamping. Het is het heet landgoed Burgerheide. Dus ja, zo ziet het er echt wel uit. Het ziet eruit als een landgoed. De meesten even een rondje. Ze heb ik even zien het plakje zien dat we vorige keer staan hadden. En toen ben we dus naar de nu te winst zingen. Toen ben we dus naar Kamp Westerbork ben we toen geweest. En nou, toen gingen we hier rug vooruit, zeg maar aan het letten. En dan een link in die video, zeg ik even het van wat krijg. En die komt dan hierboven ergens. Kamp Westerbork, heel indrukwekkend trouwens. Nou goed, de meesten nemen een rondje. En dan komen we weer om, dus we gaan op de fiets. Want het regeringstoestel zit klaar. Dus we kennen erom. Dit plakje, dat zien we dus vorige keer. Prachtig plakje. Dan krijg je de scène. Nou, Smit had natuurlijk het hele spul waaruit zat. De lichtjes hing je. De lintjes zat er onder luifel. Ja, die vanuit mat nou. Dus had de wien een hele doen dan weet ik het net. Dan maken we eruit. Maakt leer, zo wordt het afvallen. Nou, is dat mooi. En hij had iets heel moois. Hij had een fietshouder achterop. Dat ding is elektrisch, Steven. Hè? Ja. Ja. Dus er. Nou, dat is een uniek ding. Op het moment dat de fiets een draag was, zullen we er wel in een filmpje van uitzien. Maar ik is dat voor het al demonstreren. Ik draai de camera even om. Systeem, hè? Nou dan. Goed eruit. Zie je niet verder maken. Ja, en hast een knapje in Kijk, knapje buiten. de garage. Oh ja. Ideaal, treden mooi voortwerken. Oh nee. Kost dat met een hek wat. Vijf. Ja, die had zuiver op groen, joh. Hij komt op groen. Oh, helemaal op genoeg. Hoe? Nou, ik had nog even net een tijd, maar dan was ook weer de boel eruit, maar ik had even net een tijd. Nee. Ja, dat scheelt, want je hebt vakantie. Ik ken net alles. Nee, nou, is dat mooi of niet? En dat is dus Bike Trends. Nou, keurig. We zullen... Oh, de scène begint met skiën, dus we gaan de krak even zetten. Dan krijgen we even een bottlenose. Altijd lekker. Dan zullen we dan even een slagje om Smits met even curry. Dit is wel wat lekkerder trouwens. Ik moet altijd, want we hebben net een gasaansluiting aan de onderkant. Dus ik moet altijd mijn slangen, maar ik van deze kant naar de luifel te brengen.
En dat is wel lastig. Smits die had een mooie gasaansluiting aan de bovenkant van de camper. En dat is wel een dingetje. Dat moet mij echt gaan. Zullen we eens even zien laten. Hey Smits, du hast die gasaansluiting aan de bovenkant, hè? Nou, even zien laten. Zo, wel ik dat voor? Gas? Ja. Ja, duidelijk. Zo, ideaal, hè? Snelkabelentje. Ja. Gaskraantje. Ja. En het wordt komt er gas uit de koppeling opzetten. Ja, inderdaad. Ja, hij is al afsluiten, hè? Hij is beveiligd. Ja, ja. Ja, als je het weer er altijd doen, dan lukt het niet. Ja, dat mag ik net aan. Dat wil je net. Maar Claire, dat hebben wij dus net. Dus ik moet altijd een slangen van de andere kant. In je vorige camper, daar gingen we de gaslijstnek op deze kant steken. Dus het bij weer dat vol makkelijker. Dus ik wat lastiger die Ja. die systeem. Ja, Maar precies. dit is gewoon nog steeds. Dit hek nog. Of zo'n flesje eronder, ja. Maar de volgende, daar wil je bij je ontsluiting daar doen. Ja, Maar precies. deze kijk net Ja. gewoon de koppeling. Tot zover deel 1 van uw hemelvaartweekend. In de volgende vlog wordt het nog spannend, denk ik. Ten eerste wordt een fietsstart van 40 kilometer wordt altijd 50 en hier van 50 wordt 60. Maar dat is al niks nieuws meer. Maar op uw laatste dag zitten we naar voren en zitten we naar te fietsen. En dan eerder iets met de accu van Steven. Ja, wat dat precies is, dat zie je hem dan wel zien. Voor nu sluiten we aan. Tot de volgende keer even een toenke. En abonneren, dat is gewoon gratis, het kost er niks. Nou. En eventueel een reactie onder deze video, mij natuurlijk altijd achterlaten in je bollen. Voor nu, tot de volgende keer nogmaals en dan ben we weer op paard. Doei.